Ben je er klaar voor, Johan? Ja hoor. Ja? Gaan we. Let's go! We hebben vandaag een pauzedag. Dus wat zijn Johan en ik weer aan het doen? Daar is Johan. Wat zijn we aan het doen? Lopen door een bos. We zijn weer onderweg. Hier kun je weten. Goedemorgen! Morning! Morning! Goedemorgen! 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 Morgen! Goedemorgen, Johan. Het is weer vroeg. Goedemorgen. Koffie. Waar staan we hier? Ja. Het regent! Zo, hallo allemaal. Het was een regenachtige 8e dag. Ja, en we kwamen aan bij de camping en we zouden eigenlijk in dat tentje moeten slapen. Maar ja, toen kregen we opeens een trekkershutje aangeboden. Dus na 600 kilometer fietsen bijna. Ja, kunnen we relax neercrashen. Alles opladen. Alle faciliteiten gebruiken hier. En in het mooie trekkershutje slapen. Dus wij gaan er weer tegenaan. En ik zou zeggen, see you next time. Dankjewel.